Deze beschouwing die gaat over de toekomst van Nederland. Ik moet misschien in de titel nog wat andere leuke dingen erin zetten om wat kijkers te trekken. Met de kijkersaantallen op mijn kanaal gaat het best goed. Per dag kijken er 20 mensen. Meer dan 20 mensen kijken per dag naar mijn kanaal. En die kijken dan gemiddeld een kwartiertje. Dus nou. Dag in, dag uit, hè? Dus, dat is prima. Ik vind het leuk als je dat ook doet. Zo. Als je deze uitzending leuk vindt, dat je het kanaal bookmarkt. Of nog handiger, dat je abonnee wordt. Dan krijg je automatisch een berichtje als ik weer een nieuwe heb. Maar ik heb elke dag zo'n beetje een nieuwe. Dus moet je maar zin in hebben. En los daarvan, als je een share doet, vind ik ook leuk. Misschien vind ik dat wel het allerleukste als je dat doet. Dat iemand anders het ook dan onder ogen krijgt. En dat kan je ook doen via de e-mail. Als je eentje hebt dat je denkt van, oh, dit is wel een hele leuke. Dan stuur hem even door aan Jan en Alleman. Ja, waarom niet? Ik gebruik geen vieze woorden. En nou, ik heb uitzendingen gemaakt met als titel Seks met Angela Merkel. En een andere was Seks met Mark Rutte. En dan weer een andere was Seks met Paul Blokhuis. En maar al die uitzendingen, die heb ik netjes verwijderd. Dat leverde mij dus ook een mooie community ban op. En dat mocht ik niet hebben. Dus dat doe ik niet meer. Nou, Perry, maar dat vind ik eigenlijk wel jammer. Dus dan ben jij een stuk serieuzer geworden. Ja, misschien wel. Maar is nog niet erg. Wat maakt het nou uit? En misschien is dat humoristische met die seksuitzendingen. Misschien is het ook wel niet mijn beste kant. En trouwens, wat ik dan deed in die uitzendingen was mijn irritatie over het gedrag van die mensen. Ja, ventileren. Daar wild om je heen meppen, kun je ook zeggen. En als je dan dezelfde mening bent toegedaan, dan vind je dat misschien koddig om naar te luisteren, maar voor de rest was het alleen maar beledigend bedoeld. Ik weet niet of veel mensen dat begrijpen. Dus ik doe het ook niet meer. Ik vind dat de uitzendingen die ik de afgelopen, wat is het nou, september. En ik ben begonnen met die wat serieuzere toon in april. Dus april is de vierde maand, september de negende, 5 maanden lang. Ja, met serieuze uitzendingen. Nou, die vind ik allemaal goed. Erg begrijpelijk ook. Her en der zit er een foutje in dat ik me verspreek. Of dat ik het heb over de solstice. En dat is de zonnestilstand. En dan zeg ik, nee, ik heb het over de equinox en dan noem ik het solstice. Ja, dat is natuurlijk fout. En ik heb ook ergens gezegd dat de toestand met de Lusitania, dat de aanleiding was voor Amerika om deel te nemen aan de Eerste Wereldoorlog. En iemand heeft me daar gecorrigeerd en gezegd, nee, er zit nog iets meer achter. Want dat gedoe met die Lusitania, dat had niet genoeg effect. Dus er zat het was een 1-2'tje. Het was eerst de Lusitania en daarna een ding, een telegram of zo. En toen kwam Amerika in opstand. Oh, dat kan zo niet langer. En dan zijn ze zich gaan bemoeien met de Eerste Wereldoorlog. Waar ze niks mee te maken hadden, by the way. De toekomst van Nederland. Daar ga ik het nu over hebben. Oh ja, nog even over die foutjes die ik maak. Dat in dit geval met dat telegram. Hè.
daar kwam een reactie op van iemand en die zei, zus en zo, dat ben je vergeten. En het zat er netjes eronder. Dus, ik kan even kijken welke uitzending dat was. Want het was denk ik dus wel een goede uitzending op zichzelf. Los van het foutje dan. Een historische fout die ik daar maak. Kijk hoor. Even op mijn kanaal kijken. Ja, dat is die uitzending, dat is beschouwing 134. Over 11 september. Beschouwing 134 op 11 september 2019 over 11 september 2011. Daar heeft XXX, spatie XXX, op gereageerd. Kan je zelf even lezen. Ik zou die uitzending over 11 september is goed. Ik ga dat denk ik ieder jaar doen. En dit was hem dan van 2019. En over die aanslagen van 11 september, daar heb ik het heel vaak over. Het is toch wel een hele historische gebeurtenis. En die heeft voor mij heel veel betekend. Het heeft mij gemaakt tot een ander mens. En toen die aanslagen waren, net gebeurd waren, toen was ik heel erg geschrokken. En na 4 jaar ongeveer, toen was ik erachter dat ik, dat ik veel banger moest zijn dan dat ik toen was. En toen dacht ik van ja, het zijn die woestijn kamelenrijders, die Allahu Akbar lopen te brullen met een komzwaard. En dat is een relatief klein probleem natuurlijk. Wat bommen erop en dan ben je er vanaf. Het bleek veel groter te zijn. Dus het ging niet om een stelletje doorgedraafde Mohammedanen. Nee. Het ging hier om, dus die samenswering, de officiële samenswering, was dan een mannetje of 30. Alles bij elkaar. Hè? Dus Osama Bin Laden, 19 piloten, of mensen die beweerden te kunnen vliegen. En dan nog een mannetje of 10 op de achtergrond. Dus alles bij elkaar, 30. 35 man. Zo. Nee, waar ik achter kwam is dat het ging om een operatie met tienduizenden mensen. Zoiets. Duizenden in elk geval. En die waren niet allemaal even goed op de hoogte, maar ze wisten wel dat er iets in scène werd gezet en dat het een hoger doel had. En ja, zeker. En de paus die wist ervan. In die zin dat die paus gezegd zal, die zal heus gezegd hebben van oké, ik wil er niks van weten, doe maar wat je goed acht, goed dunkt. Maar vertel mij vooral niks, want dan weet ik er niks van. Dan kan ik me ook niet verspreken. Maar hij wist ervan. Er moest een drama plaats gaan vinden in het handelscentrum. World Trade Center. Theater is het woord. Dus wij kennen het woord theater van het theater, het nieuwe De Lammer Theater en het Tschuschinski Theater. Maar theater is ook een principe wat je kan gebruiken in de politiek. Abraham Lincoln, de Amerikaanse president, of een Amerikaanse president, die is in 1865, dus in de 19e eeuw, is die doodgeschoten door iemand in opdracht van de katholieke kerk.
Dat is die John Wilkes Booth. Waarvan dan iedereen zegt van ja, dat was een maffe doorgedraaide Amerikaan en die handelde op eigen houtje. Nee, dat is helemaal niet waar. John Wilkes Booth was een lid van een club van een mannetje of 5-6. Die hele club is opgerold. En John Wilkes Booth is doodgeschoten op de plaats van het delict. En een mannetje of 5, waaronder een vrouw, die zijn opgepakt. Die zijn opgehangen. Die hebben de doodstraf gekregen. En dan ook nog een hele ernstige vorm van doodstraf. Hè? Ze ophangen. Heel vernederend. En pijnlijk. En eentje is er ontsnapt. En die kreeg, noem het maar, politiek asiel in Vaticaanstad. Ja, en waar is Abraham Lincoln doodgeschoten? Ja, in een theater. Zij moest doodgeschoten worden zodat iedereen op een plek waar iedereen het goed kon zien. Voor het maximale effect, om te laten zien wie er de baas is in Amerika. En dat zijn niet de Amerikanen. Dat zijn de Amerikanen tijdelijk geweest, ja. Maar in 1776 was dat officieel afgelopen. En tot aan die tijd waren ze enigszins soeverein. Maar in 1776, met de Amerikaanse grondwet, was dat klaar. Waren ze niet langer soeverein. Oh, maar Piri, wat zeg je me nou? Ja. Kijk nou maar goed naar het eerste amendement. Waarin staat dat de staat het niet is toegestaan om een religie te stichten. Ja, dat, nou, denk je, ja, dat lijkt me prima. Ja. Maar er staat achteraan, het is ook niet toegestaan aan de staat om een religie te verbieden. En in Amerika, in een aantal staten, was een religie verboden. Namelijk katholicisme. Katholicisme werd onderdrukt. Dus een mis mocht je niet aankondigen. Daar werd moeilijk over gedaan. Als jij een poster ophing van komende zondag gaan we het lichaam van Jezus weer eens opeten en dan gaan we zijn bloed drinken met z'n allen. En komt langs, komt langs. Hey, trouwens, het bloed van Jezus wordt alleen gedronken door de priester. Hè? Maar het lichaam van Jezus, dat wordt dan opgegeten door iedereen. Het wordt een cannibalistisch feest, is het. Ja, dat was verboden. En alles in het Nieuwe Testament staat, noem niemand op deze wereld je vader. Dat zijn de woorden van Jezus zelf. Noem niemand je ook een meester of zo. Noem mensen geen meester of vader. Jezus was in die zin heel anarchistisch. Dat hoor je goed. Maar dat hele feest, dat, ja, met die grondwet in Amerika, mocht dat katholicisme niet langer onderdrukt worden. Het katholicisme kreeg vrij spel. En nou, toen hebben de katholieken dus 100 jaar later ongeveer een president vermoord die niet naar hun luisterde. Dat was Abraham Lincoln. Maar ze hebben er nog meer vermoord, hoor. Ik ken het lijstje niet uit mijn hoofd. John F. Kennedy is ook omgelegd door de katholieke kerk. Om even laten zien wie er de baas is in Amerika. En dat zijn niet de Amerikanen. Punt. En in Nederland is dat precies hetzelfde. Wij zijn niet de baas hier in Nederland.
Wij mogen eens in de 4 jaar mogen we stemmen. En dan stemmen wij op een kleur. Ja. Op rood, of op paars, of op groen. Blauw. En dat maakt helemaal niet uit. De dingen die er in Nederland toe doen. Het is bijvoorbeeld, het onderwijs is verplicht. Dat heeft helemaal geen nut. Die wet die kan je afschaffen. Ja, Perry, dat zeg je nou wel. Maar hoe moet het dan met kinderen die naar school willen en dat mag niet van de ouders? Nou, dat is vrij simpel. Dan vervang je die onderwijswet door het afschaffen van de onderwijsplicht. Dus je bent niet meer verplicht om naar school te gaan. En tot en met, je kan nu zelfs die leeftijdsgrens kan je afschaffen. Je kan zeggen, ieder mens krijgt zoveel onderwijspunten. Bij geboorte. Ik heb een soort onderwijsbankrekening. Dus je wordt geboren en dan krijg je een nummertje. En dat nummertje, daar staat gelijk een bedrag op. Wat jij aan onderwijs mag consumeren tijdens je leven. En als je dat niet nodig hebt, al dat onderwijs, dan kan je die punten verhandelen. Dan verkoop je ze. Dan krijg je cash. Maar dat mag pas als je 14 bent of zo. En tot die tijd heb jij dus een onderwijsbankrekening, een onderwijskrediet. En als iemand jou verhindert om onderwijs te gaan volgen, ja, dat valt onder kindermishandeling. Dan, dus als je 8 jaar bent en je wil graag naar school en je mag niet van je ouders, nou, dan moet je naar de politie stappen. Dan zeg ik, word mishandeld. Dus daar hoef je de wet niet voor aan te passen. Maar die plicht die moet je afschaffen. Dat is voor Nederland erg belangrijk. Dat is een hele belangrijke stap voor ons om te zetten. Want je hebt niks aan zo'n verplichting. En dan heb je dat er in de Tweede Kamer gesproken wordt over het verplicht laten vaccineren. Nou, daar heeft de overheid niks mee te maken. Dat is iets tussen de huisarts en zijn patiënten. Als er echt een epidemie dreigt, dan zijn de huisartsen mondig genoeg om hun patiënten te waarschuwen. Daar hoeft de overheid niks aan te doen. Dat is geen taak van de overheid. En dat de overheid dat soort dingen dus wel doet, nou, dat hebben wij zwaar voor moeten betalen een aantal jaren geleden met die H1N1 angstaanjagerij. Toen heeft het ministerie van Volksgezondheid een enorme hoeveelheid vaccins opgekocht, want anders zouden ze mondiaal gesproken gezien op zijn. En toen bleek die hele epidemie geen epidemie te zijn. En ging het dus om een storm in een glas water. En toen had het ministerie van Volksgezondheid een enorme hoeveelheid vaccins gekocht. Van een farmaceut die zich helemaal een kriek heeft gelachen. En toen zaten ze met al het spul. En toen daar in de Kamer vragen over werden gesteld, toen zei die minister van ja, dan gaan we die vaccins wel weer verkopen. Ja, dan verkoop je dus tweedehands vaccins. Los van het feit, hoezo kan jij een vaccin verkopen als de hele epidemie niet heeft doorgezet? En wie ga je dan verkopen? Ja. Zijn dingen, daar moet de overheid zich niet mee bemoeien.
Wat ik wel goed vind is dat er zoiets is als een zo'n bijstandsuitkering. Dat vind ik wel oké. Die hoef je niet af te schaffen. En die hoeft voor mij ook niet omhoog. Ik heb dat zelf inmiddels al gezien. En iemand als ik krijg dan €922 in de maand. En daarbovenop krijg ik zorgtoeslag. En dan heb ik in totaal €1150 in de maand ervan te leven. Nou, iemand als ik kan daarvan leven. Dus dan ben je klaar. En iemand als ik, die kan dan ook nog zeg maar 16 uur per week kan ik werken. Dat is echt geen enkel probleem. Nou, en dan kan ik voor die 16 uur dat ik in de week werk, dus bij elkaar, 60, 70 uur per maand, als ik dan €100 erbij krijg. Ah, dan zit ik in totaal €1200. Ja, daar kan ik zeker van leven. Dan heb ik nog een leuk baantje. Ja, maar Perry, dan moet jij dus 60 uur werken in de maand en dan krijg je maar 100 of €150 voor. Dat is dus maar €2 per uur. Ja, maak het nou uit. Dus niet €2 per uur, want ik krijg toch 1200. En ik werk 60 uur, dus ik krijg €20 per uur. Ja, dus die bijstandstoestand vind ik wel goed. Mag je wat mij betreft zo houden. En de bijstand, dat is 1% van de uitgaven van de overheid. 1%. Verplicht onderwijs afschaffen. Dat lijkt me een hele belangrijke. En het leger. Vraag ik me ook af, we hebben dat voor nodig. Er is geen directe dreiging vanuit de buurlanden. Dat is voorbij. De Russen zou je kunnen zeggen, ja, die zouden eraan kunnen komen, maar dat is niet echt waar. De mentaliteit, de volksgeest van Rusland is niet meer dat ze zich door een Jozef Stalin gek laten maken. Dat is voorbij. Dus de Russen komen er niet aan. Die Russen hebben zo'n enorme hoeveelheid aardgas. Ja, daar heb je op zich geen donder aan. Maar dat kunnen ze dan verkopen aan Duitsland. Ja, dat hebben ze dus ook gedaan. Donald Trump, by the way, die heeft er nog problemen over gemaakt. Van ja, dan zitten wij Duitsland met onze legerbasissen in Duitsland. Zitten wij die Duitsers een beetje te beschermen tegen de inval van de Russen. En dan gaan die Duitsers, die gaan een beetje een aardgascontract afsluiten met de mogelijke vijand. Nou, zegt Trump, dan halen wij die militaire basis uit Duitsland, die trekken we terug. Dan denk ik, nou, dat moet Trump ook precies doen. Daar heeft hij helemaal gelijk in. Wat doen die Amerikanen daar in Duitsland? Er is helemaal geen ruzie tussen Europa en Rusland. Niet tussen de Europeanen en de Rus. Je hebt die Vasily Ivanchuk. De allerbeste schaker die momenteel leeft en die nog nooit wereldkampioen geworden is. Ken je die? Chucky heet hij wel. Vasily Ivanchuk. Die kan spelen, jongen. Ah, die wint van Magnus Carlsen, hè? En Magnus Carlsen, hè? Die is stikzagrijnig. Als die weer eens tegen Chucky moet. Want Chucky is niet de eerste de beste, hoor. Nou, dat is een Oekraïner. Maar hebben wij de moeite mee? Natuurlijk niet. Ja. Dus wat moeten wij dan met ons Nederlandse leger? Afschaffen. In zijn huidige vorm afschaffen. Wat je zou kunnen doen is dat je een... Ja,
Is het denkbaar dat een buitenlandse macht Nederland binnenvalt? Nou, ik zou zeggen van niet. Rusland is dan de kandidaat waar je aan denkt, maar nou, dat is dus niet reëel. En dat Amerika ons aanvalt, dat kan je ook vergeten. Dat doen ze niet. En China, denk ik wel. Maar stel China komt. Ja, maar dan moet China, die kan niet alleen Nederland aanvallen. Dan gaat China ergens beginnen in. Ja, dan moeten ze eerst Iran hebben, denk ik. En India. En dan krijg je Afghanistan en Irak. En dan lopen ze nog tegen Israël aan. Nou, Israël die heeft een partij F-16's, jongen. Nou, de Israëliërs zijn een stuk slimmer dan wij, hè. Wij hebben zwaar lopen investeren in de bouw van zo'n nieuwe F, de F-35. En die Israëliërs hebben gezegd, nou die oude F, die F-16, die vinden wij goed genoeg. Die hebben al die tweedehands vliegtuigen opgekocht en die hebben een onderhoudscontract afgesloten. En die vliegtuigen die worden keurig onderhouden en daar hebben ze er duizenden van. Ze hebben die regio veranderd in letterlijk een wespennest. Als je Israël aanvalt, dan stijgen er 1000 F-16's op. Dan ben je mooi de bok. Want die vliegen allemaal nog als de wie de wegen. En ons leger, nou joh, schaf het af. En dan vervangen door milities. Dat is leuk voor die jonge jongens. Terwijl je anders gaat nadenken over de landsverdediging en dat je dan rekening houdt met een veel aanslagen van binnenuit. Dat is goed genoeg. Ah, jongens hebben toch, jongens van 18, 19, 20, de testosteron komt de oren uit, man. Laat die jongens lekker trainen. Het wapenverbod moet ik afschaffen. Daar heb je niks aan. Zou mij niet uitmaken hoor. Wij zijn er allemaal heel bang voor. Hè? Van oh, en dan krijg je Amerikaanse toestanden. Nee. In Canada heb je ook geen wapenverbod. Daar heb je ook geen wapenverbod. Daar heb je dat ook geen last van. En in Duitsland is het een stuk makkelijker als in Nederland om aan een wapen te komen. Daar heb je ook geen toestand. Een tijdje terug had je in Duitsland wel zo'n dolgedraaide leerling die een automatisch wapen leegschoot op een onderwijsinstelling. Maar dat was een verhaal met een vreemd luchtje eraan. Dat was waarschijnlijk geanceneerd. Met echte doden. Dat is wat ik denk. Mag jij jou ervan denken? Dat maakt me niet uit. Het is wat ik denk. Ja, dat soort dingen zou ik willen als we voor de toekomst van Nederland. En stoppen met die EU. We hebben niet nodig. Er zaten zo van die borden hier in de stad ook. En zijn ze aan het bouwen. Of aan het verbouwen. En dan zat er zo'n bord. En dit project is mede tot stand gekomen dankzij subsidie van de EU. Nou, wij betalen netto aan de EU sinds al 20 jaar. Al 20 jaar lang betalen we netto aan die club. En daar stoppen we gewoon mee. Gewoon niet meer betalen. Klaar. En nu is er dan vanuit Europa komt dat, hè? Dan gaan ze moeilijk doen over de hoeveelheid stikstofoxide die Nederland produceert. Ik vind het zo flauw. Wie heeft er dan last van? Ja. Door mondiaal gesproken wordt er stikstofoxide geproduceerd. Bijvoorbeeld klaver, dat plantje van klavertje 4. Nou, dat plantje, dat produceert stikstofoxide.
Het heet ook wel een groen bemester. Het is een geëigende methode om, als je verarmde grond hebt en je wil daar iets gaan doen met landbouw, dan moet die grond moet verrijkt worden. Dus er moet stikstof in. En dan niet atomaire stikstof, want dat is er genoeg, hè? N2, dat is atomaire stikstof, dat is inert, zo goed als inert. Niet helemaal, maar het is inert in principe. Ja, daar kan een plant niks mee. Maar als je er een oxide van maakt, dan krijg je nitriet of nitraat. Ja, dat vinden planten lekker. En een beetje fosfor erbij, een beetje cadmium, een beetje wat sporenelementen moeten er ook nog bij. En dan heb je de grond verrijkt en dan kan je er van alles in laten groeien. Maar daarvoor heb je dus stikstofoxideproductie nodig. En de klaver, die plant, die kan dat doordat die klaver een symbiose heeft met een bacterie. En die bacterie die kan dat. Dus als je de worteltjes bekijkt van een klaverplantje, dan zitten daar knobbeltjes in. Dan zul je denken, oh, die heeft kanker. Oh, nee, zeg, die heeft kanker. Nee, dan moet je vooral niet die knobbeltjes wegsnijden. Want het ziet eruit als een tumor of zo. Maar dat zijn die koloniën van die bacteriën. Die zitten in die wortelknolletjes en die binden die stikstof. Die oxideren die stikstof. Dus wat je doet om een land lekker vruchtbaar te maken, dan zet je er eerst klaver in of andere. Want niet alleen klaver doet dit, maar er zijn nog meer planten die dat kunnen. Dan laat je de klaver in groeien, lang genoeg. En dan ga je met de ploeg er doorheen. En dan ploeg je al die klaver, die ploeg je onder. En dan gaat jouw gewas erin. Dus stikstofoxideproductie is heel natuurlijk. Dat moet je hebben. En wij hebben die kennis. Hè? We hebben, in die zin hebben wij een hele mooie toekomst. Hè? Maar goed, dan zit zo'n Europa dan moeilijk te doen over onze stikstofoxideproductie. En dan mogen wij niet meer bouwen. Een D66 die ik toch wel bestempel als een misdadige partij. Die het slechtste voor heeft met Nederland. En die lopen achter Europa aan. En dat maakt hun niet uit dat wij al 20 jaar lang meebetalen aan een krankzinnig project. Wat alleen maar economische schade heeft opgeleverd. En schijnproblemen opgelost. Voor zover er schijnproblemen zijn opgelost. Voor zover er problemen zijn opgelost, waren dat schijnproblemen. En een Europese Unie die ons ook nog gaat vertellen dat we heel veel mensen uit het buitenland moeten accepteren als medebewoners. Terwijl ze niet eens Nederlands kunnen. En ze weten niks van Willem de Zwijger. En hoe wij gebukt gingen onder die katholieke overheersing. En dat doet dan Europa eventjes bij ons invoeren. Dat is naar hoor, is echt heel vervelend. Ja, en wij zitten er dan mee. En wat is in onze toekomst, hè? Als D66 zijn zin krijgt, dan zal het de komende tijd een stuk slechter gaan met Nederland. Maar dan hebben we het ook verdiend, vind ik. Wij kunnen weten dat iemand als Jan Terlouw, die man is geestesziek. Is ernstig verstandelijk beperkt. Jan Terlouw is dan iemand en die is tegen koolstofdioxide. Ja, koolstofdioxide, net als stikstofoxide, dat hoort bij de natuur.
En zonder koolstofdioxide kan een plant niet groeien. En zonder stikstofoxide kan een plant ook niet groeien. Dus een plant heeft zowel koolstofdioxide nodig als stikstofdioxide. En als een van beide ontbreekt, dan groeit een plant niet. Dat kan je mooi vergeten. Nou, en Jan Terlouw, die heeft dan zoiets van... Dat gaan we doen, daar gaan we voor. Stem D66. Maar wij, de Nederlander, wij weten dat koolstofdioxide en stikstofdioxide of stikstofoxide... Stikstofmonoxide, dat is ook, daar krijg je nitriet van. Dat is ook goed te gebruiken. Maar het is, dacht ik, een beetje instabiel. Koolstofmonoxide ook, hoor. Dat is heel instabiel. Dat wordt heel makkelijk koolstofdioxide. En dat is wel een probleem voor Nederland. Dat die... Ja, ik hoop nu niet dat iedereen nu gelijk boos wordt op mij, maar... het stemrecht... Moet ik nou zeggen... Ja, het stemrecht... eigenlijk zou je moeten zeggen dat alleen... Eigenlijk zou je moeten stellen dat mensen met verstand van zaken... dat hun stem zwaarder telt als het gaat om onderwerpen waar ze verstand van hebben. Dat mensen die er helemaal geen kaas van gegeten hebben, dat die, ja, ze mogen wel stemmen, maar die stem telt minder mee. Dat ik het gradueel doe. Hè? Dat zou eerlijk zijn. Het heeft ook een naam. Ik dacht een technocratie. Maar dat hebben we in Nederland niet, want je mag alleen maar stemmen op een kleurtje. Mijn dochter die mocht, het is nou 19 en een tijdje terug was ze bij mij en toen mocht ze voor het eerst stemmen. Dat was dit jaar volgens mij. En ze had GroenLinks gestemd. Want GroenLinks was voor Europa. En zij draagt contactlenzen. En als Europa er niet was, dan zou de levertijd van de contactlenzen, want die fabriek zat in Engeland, dan zou die levertijd omhoog gaan met ettelijke maanden. Dus door Europa konden de contactlenzen dan heel snel naar Nederland komen. En als je Europa dan die zeggenschap ontneemt, dan moeten de Britten dat zelf gaan doen. En ja, je kent de Britten en dan gaat het maanden en maanden duren. En oh, zei mijn dochter, nee, dat wil ik niet hoor. Nee, mijn contactlenzen moeten wel een beetje snel geleverd kunnen worden. Dus ik ben voor GroenLinks. Dus ik vind eigenlijk dat mijn dochter niet zou mogen stemmen. Als je zo dom bent, zoals mijn dochter, mag je gewoon niet stemmen. Wel, Perry, zeg je nou dat jij je dochter slim niet slim vindt? Nee, inderdaad, dat zeg ik. Die is helemaal niet slim, die is erg dom. Heeft hele hoge cijfers op school, maar voor zoiets simpels als... En je hebt een leverancier en je hebt een consument en wat bepaalt de levertijd? Ja, ja, niet Europa natuurlijk. En als je dat dan toch denkt... Maar ja, zij is helemaal geïndoctrineerd op school, hè? Dat Europa dat moet. En waarom, ja, dat weet niemand. Maar het moet, want anders dan... Ja, verschrikkelijke dingen. Maar zij weet niet beter. En ben ik tegen Europa? Ik zou niet weten waarom. Ik bedoel, Europa is een continent. Laat dat lekker bestaan. Ik vind het allemaal best. En Europa bestaat voor mij dus uit verschillende landen.
En in Duitsland mag je dan op sommige snelwegen ongelooflijk onbeperkt hard rijden. En hier in Nederland hebben we dat soort snelwegen niet. Ja, we hebben geen moeite mee. En in Frankrijk mag je op de snelweg harder dan in Nederland. Ja, dat vind ik ook vrij logisch. Het zijn van die hele uitgestrekte landen. Ja, daar mag voor mij gekart worden, man. En ik vind dat die Fransozen dat ook lekker zelf moeten kunnen bepalen. En dus Europese wetten, daar zit ik niet op te wachten. En subsidies, overheidssubsidies, dat vind ik al helemaal een slecht idee. Want op het moment dat de overheid subsidies gaat uitkeren, dat betekent dat ze belastinggeld over hebben. Nou, dan is de belasting dus te hoog geweest. En neem zoiets als kunstsubsidie, hè? Afschaffen. En als er dan mensen zijn die zeggen van ja, maar dan gaan de musea dicht. Lalala. Nou, dan hou jij toch die musea open? Dan ga je er gewoon lekker vaak naartoe. Dan ga je lekker vaak naar schilderijen kijken. Ja, die gaan die musea heus niet dicht, hoor. Maar ik vind het gek dat iemand zoals ik, die echt helemaal nooit naar een museum gaat, dat die wel moet meebetalen via de BTW aan het openhouden van musea. Ik vind het echt ongelofelijke onzin. Ik vind het diefstal van mijn geld. Kunstsubsidie afschaffen. Dat zou ik zien als de toekomst van Nederland. Ja, dus is goed samengevat. Ik ben niet een enorme rechtse fan die dan zegt van oh, de bijstand schaffen we af. Dat doen we allemaal niet meer. Nee, ik vind dat iedereen een beetje bij mag tikken. Ik werk in de gehandicaptenzorg nu. Nou, zoiets bijvoorbeeld, dat mag uit de BTW. Daar is helemaal geen keuze in. En die mensen die daar terechtkomen, die, ah man. Ja, dat zijn ongelukjes en die gebeuren, hoor. Daar kunnen die ouders niks aan doen. Dit gaat om aangeboren hersenletsel. En je hebt ook niet aangeboren hersenletsel. Ik ken het geval van een man. En die had een hele drukke baan. En die werd op een dag wakker in een ziekenhuis. En die vroeg zich af waar hij was. En toen werd hem verteld, ja, hier ben je al 3 maanden. Toen zei hij, wat nou? Al 3 maanden? Wist hij helemaal niks van. Drie maanden daarvoor was hij op een vrijdagmiddag in elkaar gezakt. Terwijl hij aan het werk was. Ja, het heeft verschrikkelijke hersentoestand, bloeding, ongelooflijk. Nou, die man is geopereerd en blablabla, maar ja, die kan niet meer werken. Zijn hele rechterkant is verlamd, dacht ik. Overbelasting van zijn linker hersendeel. Je zou kunnen zeggen, die man heeft te hard gewerkt. Want je linkerdeel van je brein, dat is dan waar je taal zit en je rekenen zit. En hij heeft zich te druk gemaakt over dingen waar hij zich niet zo druk over had hoeven maken. Misschien dat je dat kunt zeggen. Zoiets zegt hij zelf, hoor. Dat hij zegt, van, ik werkte zo hard. Ik reed wel 60.000 kilometer per jaar. Nou, dan ben je niet goed snik. Maar dan nog, ja. Zo iemand moet uit de algemene middelen betaald, gered worden, verzorgd worden, dagelijks. Maar dan vind ik het ook mooi geweest, hè?
En wat we dan nu hebben aan gezondheidszorg verplichte toestanden, nee. Zoiets als de anticonceptiepil, dat zit in het ziekenfonds. Abortus, dat zit in het ziekenfonds. En gelijk afschaffen. Dat zie ik als toekomst van Nederland. De EU eruit. De EU mag best blijven bestaan als er een club is en die zegt, wij zijn, dan wil je Europees handelen. Nou, dan zijn wij een adviesbureau of zo. De EU privatiseren, zo zou ik het willen zeggen. Doe maar lekker privatiseren, die EU. Hoef je het niet af te schaffen. Maar we betalen er niet meer aan. En die subsidies, ja, die hebben we dan niet meer nodig. Dat is toch een sigaar uit eigen doos. Want wij betalen ze, ja, we betalen zeg maar 100 aan de EU. En dan krijgen we daarvan 20 terug voor subsidie. En die 20 die we terugkrijgen voor als subsidie, daar moeten we nog aan bedelen ook. Moeten we wel projectvoorstellen schrijven. Die worden dan door commissies in Brussel beoordeeld. En als er dan iets niet knopt, dan krijgen we geen subsidie. En dan, oh, we krijgen geen subsidie. En dan moeten we een herzien projectvoorstel schrijven. En dan krijgen wij subsidie. Dan gaat dat weer. Maar we betalen niet meer aan de EU. Dat vind ik een goed idee. Ik zou daarvoor tekenen hoor. Dus wat hebben we tot nu toe? Gewoon geen EU-belasting meer. Het ministerie van Volksgezondheid zou ik afschaffen. Heb je toch niet nodig? Ik zou niet weten waarvoor. Kinderen. Ja. Kijk, mensen moeten goed voor zichzelf zorgen, punt 1. Dus, en wat houdt dat in? Nou, je moet zorgen voor voldoende frisse lucht. Je moet denken om je rust. Je moet voldoende gevarieerd eten. Dus je mag best wel een keertje naar de McDonald's, daar krijg je juist geen puistjes van. Maar eet ook een keer wat anders. Eet niet de hele tijd hetzelfde. Nou, dat is niet zo moeilijk. Het leger schaffen we af. Ja, de politie. Kijk, hier in Arnhem staat de politie dan heel prominent op straat als er dan weer eens wat is. En er is nooit wat aan de hand. Maar dan zijn ze er wel met, ik weet niet, met een mannetje of wat. Dan denk ik, ja, houd het ermee op. Kijk, als je het leger afschaft en je geeft mensen de mogelijkheid om zich aan te sluiten bij een club, en dan krijgen ze een lidmaatschapkaart en dan worden ze geacht om 3 keer, 4 keer per jaar mee te doen aan de oefening. Nou, die jongens kan je toch ook toezicht geven. Hier in Arnhem op de Korenmarkt, dat is dan een uitgaansgebied, daar staat dan de politie dan toe te zien. En dan op het kantoor hier zitten ze allemaal achter de telefoon te wachten tot ze in moeten grijpen. En er is nooit wat aan de hand. Dan laat die politie toch zitten. Maar voor mij hoeft het niet. Hier in de haven, bij de Arnhem heb je ook een haven. Daar staat een enorm kantoor van de politie. En ik liep daar regelmatig langs, ooit. En ik kijk hier, een heel hoog gebouw en een parkeerterrein. En er staan dan auto's met Duitse nummerborden. En ik denk, ja, wat doen die nou hier? Ja, afschaffen die handel. Dat was een tijdje terug, toen was hier in Arnhem een groepje jongens bezig om vuurwerk af te steken om 11:30 s'avonds. Nou, dat vind ik echt heel irritant. Heb ik politie gebeld, maar komen ze helemaal niet. Kunt u zien wie het zijn? Ja, toen waren ze net al opgehouden of zo en het was ook op 100 meter afstand. En ik zei nee. Ik zei, maar als ik nou, daar kan ik voortaan wel voor zorgen, dan hang ik hier een camera op. En dan leg ik al die beelden vast. En toen zei de politie, nee, dat mag niet.
Nee, je mag geen camera's ophangen op openbare aangelegenheden. Openbare gelegenheden. Vanwege de wet op de privacy. Ja. Laatst was mijn fietstas was gejat. En eergisteren, mijn fiets staat daar netjes aan de paal. Zo'n lantaarnpaal. Ik kan hem beneden in mijn box zetten, maar dat is een heel geharnis, man. Dan moet hij echt de trap af. En dat dan elke dag. Want ik moet een beetje 5 dagen in de week naar mijn werk. Dan kan je elke avond als je terugkomt van je werk je fiets naar beneden brengen. En 's morgens vroeg dat ding weer omhoog sjouwen. Ha. Dus ik zet hem op de stoep aan de lantaarnpaal vast. Ja, dan trof ik hem aan, mijn fiets. Iemand had het ding onderuit geschopt. En het ding lag plat op het trottoir. Mijn spatbord half verbogen. Flauw gedoe. Maar ik mag geen camera ophangen. Dat is toch flauw? En wat kost zo'n cameraatje? Want ik heb dat zo geregeld. Ik heb zo'n vriend, die is heel handig met computers. En die weet die cameraatjes te scoren in Azië. En zo'n cameraatje kost je 7,50 of zo. Dan koop je een ding in met de hele buurt. Dan bestel je er gelijk 100. Dan krijg je ze voor 5 euro. Nou, dan zit zo'n USB-kabeltje aan vast. En dan log je die videodata. En die cameraatjes, die hang je overal op. Dat is toch handig? Ik weet dat mijn benedenbuurman, die stond op het balkon, stond wat te roken. Want hij rookt dan af en toe, maar niet in zijn eigen woning. Dus hij rookt dan netjes op het balkon. Terwijl hij alleen woont, maar dat moet hij zelf weten. Ja, toen zag hij dus een of andere vent echt heel maf doen bij onze voordeur. En dan heeft hij wat van zijn balkonnetje af. Heeft hij wat van gezegd, hè? Hé, Klojo, doe even normaal. Hier wonen mensen. En toen die man zo schreeuwen. Een of andere buitenlander natuurlijk weer. En die werd pislink, die kerel, en die heeft toen 2-3 ruitjes ingetrapt van onze voordeur. Ja, en dan kan je zeggen, ja, dat kost jullie toch verder niks, want de woningbouwvereniging die repareert dat gratis. En de woningbouwvereniging heeft dan nog gelijk maar besloten om het glas in onze voordeur, een of ander industrieel anti-inbraakglas erin te stoppen. Ja, maar die man in kwestie, mijn buurman weet ook niet hoe die eraan zag. Hij heeft misschien de politie nog gebeld, maar ja, toen was die man opleiten. Want die kreeg een grote mond, dus die heeft even wat ruiten ingetrapt. Ik denk, ja, laat die politie maar zitten. Oh, dat zie ik als toekomst van Nederland. Dat wij lekker het zelfstandig gaan regelen. Waar ik ook echt voor ben, is om per buurt, of nou zeg per 100 mensen, een ruimte te hebben als buurthuis. En dan moet je een beetje creatief zijn, hè? Even een dingetje. Hey Marco, mijn Perry. Hoi. Ja, ik zit nu midden. Ik ben nu net aan het opnemen namelijk. Dus ik bel jou met 5 seconden terug. Ja, ik was toch aan het afronden. Ja, nou, tot zo. Hoi. Hey, dit was Marco. Die wil iets grappigs gaan doen. Maken we weer een leuke opname.
Maar als toekomst voor Nederland zie ik dus die dingen. En ja, je kan je wel voorstellen dat het wordt niet makkelijk. Dat... Nee, de katholieke kerk, die hebben wij... Ah, wij hebben meegedaan aan... We waren eerst helemaal onder de katholieke kerk. Dat vonden we helemaal niet leuk. En toen kwam Maarten Luther. Nou, daar hebben we ons bij aangesloten. Maar ergens in de loop van de 19e eeuw... kreeg de katholieke kerk weer vrij spel in Nederland. Dus aan het einde van de 18e eeuw had de katholieke kerk vrij spel in Noord-Amerika. Met die grondwet. En in de 19e eeuw kon de katholieke kerk hier in Nederland weer allemaal kerken gaan bouwen. Ja, en we vallen weer helemaal onder dat katholieke, en katholiek betekent universeel, hè, onder dat universele wereldgebeuren, waarin er geen ruimte is voor een soeverein zelfstandig Nederland. En dat is toch een probleem. Want een toekomst zonder dat wij onze soevereiniteit terugkrijgen, die zie ik niet voor Nederland. Denk ik. Jij misschien wel, dus ja? Nou. Laten we er niet... Ik zal erover na blijven denken. Want wat gebeurt er nou als we onze soevereiniteit niet terugkrijgen? En het onderwijs blijft verplicht. En die idioterie met vaccinatie blijft verplicht. En de anticonceptiepillen die worden gratis verstrekt aan wie het maar willen. En abortus is allemaal geen enkel probleem. En, ja? En het leger wat een beetje heibel loopt te maken in verre landen op onze kosten. Wat zou er dan met ons gebeuren? Is er dan nog hoop? Daar ga ik over nadenken. En ik hoop jullie ook. En tot die tijd, dat ik weer over dit onderwerp begin, zeg ik tegen jullie, tjus en dag lieverds, lieve Nederlanders.